De waterkwaliteit in Friesland had te lijden van de hege temperaturen deze dagen. Hier bij de Eeltsje Mar kan nog gewoon zwommen worden. Maar op andere plekken in de provincie doekt blauwalg op. Er zijn op aardig wat locaties binnen blauwalgen, vooral in de zuidwesthoeken. In het noorden gaat het een stuk beter en ook de oosthoek. Maar in de boezemlocaties daar zijn behoorlijk wat overschrijdingen van blauwalg. Om de waterkwaliteit in de gaten te houden, worden bij alle officiële zwemlocaties periodiek meusters genomen. Ik vul hier een flesje voor de blauwalganalyse, die wordt op het laboratorium bepaald. En ik krijg maar een hengel, heb ik een bacteriologisch flesje gevuld. Ja, die wordt dus ook op het laboratorium onderzocht. Vooral in de zuidwesthoeken van Friesland wordt een soort blauwalg aangetroffen. In het noordwesten ontnoot daar nog net. Deels had het ook te maken met bijvoorbeeld Eeltsje Mar, dat is een plas, een zandwindplas, die het net beïnvloed wordt door de hele boezem. Dus en die zuidwestlocaties, dat zijn vooral boezemlocaties. De Eeltsje Mar, dat is echt een behind plak, zeg maar. Verwacht je hem de komende weken dat er nog op een soort meer plekken problemen ontstaan kunnen met de waterkwaliteit? Ja, dat zou samen kunnen. Wij meten natuurlijk omdat we het dan pas echt weten. Maar stel je voor dat er nou enorme hoosbuien komen. Dat zou betekenen dat er weer meer voedingsstoffen in het water komen. En dat ze dan echt wel explosief aanwezig worden kunnen. Dat dat echt wel een risico is nog. Ja, dat het warm blijft en dat het heel erg rein gaat. Ja.